thanks for the people who reminded me. Maar nu heeft mijn voeding natuurlijk wel best wel goed te maken met hoe het ligt. En ik denk dat ik ziek word. Het was een beetje een rare dag. Ik heb 2 stappen lopen naar huis. Kim, come on. Hoi en leuk dat je weer kijkt naar deze nieuwe weekvlog. Het is vandaag maandag en het is 5 uur precies. Ik ben net uit mijn werk en ik heb ondertussen even een pakketje opgehaald van Zalando. Want die had ik laten bezorgen bij een PostNL-punt. En die ga ik nu unboxen. Die unboxing komt als extra video op een maandag op mijn kanaal. Dus ja, de week begint goed met pakketjes. Ik ga het nu openen. Oh my god, wat een mess. Oh ja, dit gebruik ik als tripod. Want die voor mij is een stuk. En ik draag mijn jasje. Ik weet nog niet of ik deze ga houden. Maar ik heb echt veel te veel gekocht. Echt niet normaal. Maar anyway, wel heel blij mee allemaal. Ik ga wat paar dingen terugsturen, denk ik. Het is nu 6:30. Ik ga zo eten maken. Editen nog even, want ik moet nog even... Mijn iMac moet ik trouwens nog even verder fixen. Want ik heb hem gisteren opnieuw geïnstalleerd. En de programma's zitten er nog niet allemaal op. Dus die moet ik even opnieuw opzetten. En dan kan ik verder editen. Mocht je benieuwd zijn naar wat ik nou eet, als ik kook. Ik kook best wel veel verschillende dingen. Maar mijn ultimate guilty pleasure, gaat echt nergens over, is pasta met pesto. En ik heb altijd een versie met tonijn erdoorheen. En dat is zo lekker, dat is echt niet normaal. Look at this. Yum. Damn, deze zon is fel. Oké, ik eet het niet heel vaak. 1 keer in de maand, 2 keer in de maand, max. Anyway, ik ga lekker eten. Let's go! Fijn. Mijn camera die was vol blijkbaar. En ik wist niet welke bestanden ik kon verwijderen. Dus tijdens mijn lesje heb ik niet eens kunnen filmen. Heel klein beetje tijdens mijn training. Maar we hebben vooral gecleaned. En nu ben ik bij de andere locatie heel even. Ik ga denk ik niet meedoen met de andere les. Maar het is een pittige dag. Ik ben morgen vrij. Dus vandaar dat ik hierheen ga eventjes. Om te kijken. Maar ik weet nog niet of ik hem ga doen. Misschien wel. Uitdaging. Challenge. Ja. Zo, ik ben weer thuis. Ik ben helemaal vergeten te filmen aan het begin van mijn lesjes. Omdat ik kwam binnen en ze waren nog allemaal bezig met verbouwingen en zo. Ze waren bezig met de nieuwe airco aan het installeren. En het was allemaal nog maar net aan ready en klaar voordat mijn les begon. Ze waren echt nog de laatste dingen aan het opruimen toen ik begonnen was. Dus vandaar dat ik even afgeleid was van dat ik eigenlijk wat wilde filmen. Maar ik heb echt 3 hele leuke lesjes gehad. Het waren echt weer hele leuke lesjes. Ik heb bij de eerste les een Kinderen voor Kinderen liedje gedaan. Nou, dat is altijd goed. En daar kreeg ik ook echt een leuke energie van. De tweede groep die wilde toch liever het oude dansje nog even afmaken. Dus daar heb ik gewoon naar geluisterd. Dat vind ik altijd heel erg fijn als ze dat aangeven juist. Dus die choreo houden ze te goed. Die krijgen ze volgende week. En de derde groep heeft wel een nieuwe choreo gehad. Die ga ik volgende week nog even cleanen. Misschien dat ik hem nog verder afmaak, maar dat weet ik niet zeker. Mijn training ging wel weer oké. We hebben gecleaned. We hebben wel weer met tips en tops gegeven en zo. Waar ik wel weer dingen wel weer veel aan heb. Maar soms komt het er gewoon niet helemaal uit. En dit is ook totaal niet echt mijn stijl. Dus dat merk ik gewoon heel erg. Dat moet wel mijn stijl worden, maar ja... Dat. En toen dacht ik van, joh, weet je, ik ben nog niet moe genoeg. Laat ik nog een extra lesje doen van Mezak. Was wel heel erg leuk, want we stonden met z'n 4 of 5 in de les. Het was echt super weinig, maar super chill daarom juist, want je krijgt alle aandacht. Dus dat is heel fijn, je had alle tijd om vragen te stellen. Ja, nu is het wel laat. Het is 11:15. Maar ik ga nog eventjes wat dingen klaarzetten voor morgen. Morgen ben ik vrij. Daarom ging ik ook mijn zakse les doen. Anders zou het echt veel te laat zijn. Als ik dan nu nog moet douchen en alles. Dan zou ik voor morgen voor mijn werk echt gewoon kapot zijn. Morgen sta ik wel vroeg op. Maar ik ben thuis. Dus ik kan ook nog tussendoor een dutje doen. Als dat nodig is. Morgen ga ik mijn vlog editen thuis. En de unboxing hoop ik. Zodat die alweer klaar staat voor 2 weken later. Dan kan ik een beetje consistent blijven in mijn upload. Je kan misschien denken, ja, maar je hebt hem nu al af. Waarom upload je hem niet meteen? Dat is gewoon zonde, vind ik, van mijn content. Maar op zich is het best wel heftig. Van 4 tot 9 is dat dan, dansen. Achter 1 stuk door. Het was wel heel erg leuk. Ik stond heel erg met mezelf in dubio over, ga ik wel meedoen, ga ik niet meedoen. Maar toen dacht ik, ja, ik pak die struggle gewoon. Ik heb echt
deze afgelopen week te veel mensen horen zeggen, je moet uit je comfortzone komen om te groeien. Zeg maar, het voelt heel raar als ik al die hints krijg soort van en daar niks mee doe. Dat zou ik echt een beetje dom vinden van mezelf of zo. Dus elke keer dacht ik weer aan die uitspraak van mensen dat ik dacht, oh ja, I have to do this. Dit is zeg maar, dit is zo'n moment waar je dan eigenlijk dus toch nog een les gaat doen. En niet omdat ik het dan te moe ervoor ben, maar meer omdat ik weet dat ik zijn stijl moeilijk vind en het gewoon echt een struggle gaat zijn. Maar ik ben toch juist expres voor die struggle gegaan en daar ben ik achteraf heel erg blij mee. En ik denk dat dat alleen maar goed is voor me. En dat is ook zo, daar leer je ook het meeste van. Maar ja, uit nature ga je gewoon in je comfortzone blijven en zeg je van, nou, ik doe even deze les niet mee. Ik doe wel morgen een lesje mee die ik wel onder de knie heb. Ja, thanks for the people who reminded me dat ik niet in mijn comfortzone moet blijven. Ja, heel fijn. En nu ga ik echt slapen. Dat was het. Good morning. Ik ga mijn What I Eat in a Day video filmen vandaag. Het is een beetje grauw weer. Ik heb een beetje uitgeslapen. Ik ga nu mijn ontbijtje maken. En dan moet ik even de groene bak binnenhalen. Want die staan nog steeds buiten. En het is al woensdag. En normaal plaatsen we die maandag aan de straat. Anyway, dit is wat ik aan heb. Mijn LS shirtje. Ik denk dat ik die vanavond ook aandoen met lessen. Ik heb geen zin om me heel vaak om te kleden namelijk. Deze joggingbroek doe ik vanavond denk ik niet aan. Moet even checken. Gewoon een grijze. Ik ga even naar buiten, want ik moet de bak even binnenhalen. Ik ga beginnen met werken. Het is 9:50. En ik ga dus voor het eerst werken in Premiere. En ik zat me naast te bedenken dat al die presets en zo, die moet ik dus nu weer opstarten. Dus ik dacht, oh, lekker kort vlogje. Lekker makkelijk snel klaar. Ik weet niet of dat helemaal zo gaat zijn. Maar we will see. Snel aan de gang. Want dan ben ik snel klaar. Ik ben even koffie aan het zetten. Ik heb heel veel dingen gedaan, maar nog niet heel erg de vlog bewerkt. Het is nu 11 uur. Ik moet echt even door tanken. En dan, het is echt heel koud. Ik ga de verwarming even omhoog doen, want het is echt heel koud. Oh ja, no spon. Maar mocht je willen weten welke kruidnootjes ik het allerlekkerst vind, dat zijn deze van Bolletje. Die echte hele kleine mini. Die zijn echt de best. Zo, ik heb net ook even een foto gemaakt voor op Instagram. En nu ga ik echt maar even weer focussen met kruidnootjes op mijn vlog, want die moet echt af. Ik weet nog niet of het eraan ligt dat de vlog gewoon wat korter en minder interessant is. Maar ik ben al klaar met mijn vlog. En het is geloof ik iets bijna 12:45 of zo. Dus super chill. Dus nu kan ik aan de slag met andere dingetjes. Ik moet screen nog afmaken en dat soort dingen. Maar ik ga eerst even eten maken. En ik ben dus een What I Eat in a Day video aan het maken. Ik heb niet heel veel in huis, dus ik weet nog niet dat ik ga lunchen. Maar ik ga even kijken wat ik heb en wat ik ga maken. Voor lunch maak ik even een soepje warm. Ik heb deze soep. Ik zag pas later dat er schouderham in zit. Maar die ga ik dus even opwarmen en die ga ik dan eten. Misschien heb ik nog over voor morgen. Dan kan ik dat bijvoorbeeld morgenavond eten met een broodje erbij of iets. Ik ga eventjes een eitje bakken. Koken bedoel ik. Het is 3:10 en ik heb een beetje trek. En toen dacht ik, ja, zou ik die soep opmaken? Toen dacht ik, ja, zoveel trek heb ik nou ook weer niet. Ik kook even een eitje, want die moest ook vandaag op. Dus ik dacht, dan heb ik de soep nog voor morgen. Ik ga, denk ik, ja, ik weet even niet. Ik moet even checken hoe laat ik naar de supermarkt ga. Ik hoef in principe niet naar de supermarkt voor het avondeten. Maar ik moet gewoon wat dingetjes in huis halen. Ei en fruit. Ja, gewoon dat soort dingetjes eigenlijk. Dus dat ga ik zo even doen. Ik heb echt heel erg zin in peren. Dat is wel een goeie. Ik ben, by the way, bezig met de clip van Scream af te maken. Het duurt echt best wel lang. Maar ik heb nu eindelijk een programma die gewoon fijn werkt en meewerkt. Dus dat scheelt. Ik kan nu gewoon echt al chill editen. Ik had gedacht dat Premiere meer zou haperen omdat het een zwaarder programma is. Maar blijkt dus uiteindelijk niet zo te zijn. Dus dat is super chill. De videoclip is af. Tenminste, de eerste versie is gerenderd. Ga ik hem sturen. Ik ben heel benieuwd wat Valerie ervan vindt. Er moeten nog wel een paar kleine aanpassingen. Want ik zat hem net weer te bekijken. Toen dacht ik, oh ja, dit kan anders, dit kan anders. Maar in ieder geval eerst opzet, dan weet zij een beetje hoe ver ik ben. En ik ben even naar de... ondertussen ben ik even naar de supermarkt gegaan om eten te halen. Ik heb peren gehaald, eitjes en melk en van die basic dingetjes. Havermout, dat is bijna op. Dus dat. Dinner time. Mocht je dus nou willen weten wat ik vandaag de hele dag heb gegeten, check dan binnenkort even mijn What I Eat in a Day video. Ik laat je dan helemaal zien wat ik eet en ik leg daar een beetje bij uit en zo waarom en bla bla. Het leek me wel eens leuk om te doen. Dat deed ik voorheen nooit omdat het niet echt boeide. Maar nu heeft mijn voeding natuurlijk wel best wel een hoop te maken met hoe ik leef. Dus ja, dat. Ik ga even tanden poetsen. En dan ga ik naar mijn les. Ik doe vandaag ook weer één les. Omdat ik gewoon ja, een beetje moe ben van het editen. En niet helemaal meer gefocust kan zijn. En ik vind die laatste les toch het leukste. En ik heb gisteren al een challenge gedaan met mezelf. Dus ik vind het prima. En er zitten nog steeds geen vlekken op mijn shirt. Dus dat is een goed teken. En ik ga zo even mijn nichtjes ophalen.
Want het regent weer. Oh ja, het is heel fijn. Kom je beneden, zie je dit liggen. Deze troep. Oh my god, I can't. Dus als we thuis komen, mogen we lekker gaan afwassen. Ja! Mocht je daar nieuwsgierig naar zijn, ik woon niet op mezelf. Ik woon bij mijn ouders thuis. Alleen mijn ouders die zijn een hele periode op vakantie geweest. Die komen dit weekend weer terug. Maar ik heb dus eigenlijk een beetje praktisch gezien op mezelf gewoond. En mijn ouders hebben geen vaatwasmachine. Dus we doen het gewoon lekker ouderwets met de handjes. Is op zich niks mis mee. Maar als het zich zo opstapelt, best vervelend. Maar ja, life. Zijn we weer. Ik ga wel boven kijken, denk ik. Eventjes. Echt wel pittig, want ik was er vorige week niet. En meestal doet ze maar een choreo in 2 weken. Dus het ging er lekker vlot doorheen. Wel echt een struggle. En ze heeft best wel coole timing dingetjes, zeg maar. Maar wel moeilijk. Dus ja, het was gewoon echt wel een struggle. Maar het was wel echt super leuk. Ik ga heel snel slapen. Eerst even douchen. En dan morgen werken. Goedemorgen, het is donderdag. En ik ga naar mijn werk. Ik voel me echt niet helemaal lekker. Ik heb echt super kut geslapen. En ik denk dat ik ziek word. Ik denk dat ik daar al de hele week een beetje tegenaan hik. Maar ik heb het idee dat het nu doorzet. Anyway, dit is wat ik aan heb. Lekker makkelijk lookje. Dit zit lekker. En we gaan het proberen vandaag. Hé, ik ben thuis. Het was echt een leuke dag. Ik heb echt veel gedaan. Ik was ook echt zo door de dag heen. En het regent lekker de hele dag. Het is echt zo'n herfstdag. Het is nu 5:05 en ik ga afwassen. Dan ga ik even mijn soepje opwarmen. En ik heb ook 2 pistoletjes voor in de oven. Die ga ik in de oven doen. Broodje erbij. Chill. Vanavond weer les. Ik ben wel echt... ik heb vannacht echt niet geslapen zoals ik al zei. Ik ben een beetje... Maar ja, we gaan het gewoon zien. Ik heb gegeten, afgewassen en de keuken schoongemaakt. Zodat dat ook weer ready is. En nu ga ik naar dansen. Ik ben een beetje moe. Dus ik ga even kijken of ik überhaupt mee ga doen. Maar ik ga er in ieder geval heen. Waarschijnlijk doe ik wel mee. Er komen 2 vervangers. Want allebei de docenten zijn er niet vandaag. Dus daarom wil ik wel gaan eigenlijk. Omdat dat ja, gewoon weer een nieuw iemand is. En ik ben wel van mening dat je eigenlijk van zoveel mogelijk docenten les moet proberen te krijgen. Want iedereen kan je weer wat anders leren. Dus dat. Mijn haar is een beetje naar vandaag. Dus ik heb het even een lagere knot. Normaal heb ik altijd een hoge knot. Ik moet even kijken of ik dit hou, want ik erg me er nu al aan. Dit is wat ik aan heb. Deze trui lijkt echt veel geler. Hij is bijna oranje eigenlijk eerder. En daaronder heb ik gewoon meer dat sporttopje aan. Witte broek. En mijn Adidasjes. Easy, maar wel nice. Ik ga er vandoor. Alleen het regent dus heel erg. Dus... Misschien kan ik beter even checken of er nog... Oh nee, het gaat wel echt... Nu regenen. Het is echt 2 stappen lopen naar de auto. Kim, come on. Ik ben weer thuis. Het was een beetje een rare dag. Want de eerste les hadden we van iemand, zeg maar, heel anders dan wat we normaal zijn gewend. Zeg maar, veel slomer en langzamer en meer gespreid over de muziek, zeg maar. Vooral normaal bij feminine hebben we heel vaak hard en snel en heel heftig. Ook wel goed om een keer te oefenen. Zeg maar, je bewegingen echt uit te smeren, zeg maar, over de muziek. En de tweede les stond ik eigenlijk bij 2 mensen in 1 les. Ik twijfelde of ik die mee ging doen eigenlijk, omdat ik... ja, gewoon erg moe was en ja, het was een beetje vol. Maar toen zag ik dat er maar 1 iemand in die les zou staan anders. Dus toen dacht ik, nou, ik doe gewoon mee. En het was uiteindelijk echt super leuk. Ja, ik had wel een beetje moeite met die choreo als in meer dan normaal. Want het was niet heel erg moeilijke choreo, maar
Ik was gewoon bezig met mijn hoofd of zo. Met iets anders in mijn hoofd. Maar goed, het was wel heel erg leuk. Nog een beetje nagepraat. Het is nu 30:30. Dus ik ga snel slapen. Of snel douchen en dan slapen. Dus ja, en morgen weer een nieuwe dag. Ik weet niet of ik morgen naar Denzel ga. Ik ben nog niet naar Denzel geweest. Misschien is het wel leuk om een keer te filmen. Maar ik hou gewoon heel erg van die vrijdagavond lekker thuis in mijn bed liggen. Dus I don't know. We gaan het zien. Oké, goedemorgen. Het is vrijdag. Laatste dag van de week. En dit is mijn outfit. Ik heb een hoodie aan. En een jeans. En mijn Nike's. En that's it. Ik voel me ietsje beter sinds gisteravond. Ik vind het gewoon zo naar dat er maar een soort van verkoudheid, griep, I don't know. Zeg maar op de loer ligt. En elke keer zeg maar slaat hij toe. Maar toch weer niet. En dat is echt heel naar. En ik moet gewoon maar even wachten totdat hij een keer toeslaat of niet. Maar zeg maar dat aan sukkelen, dat is ook echt niet chill. Maar goed, we'll see how it goes. Ik ga werken tot 4:00 en dan is het weekend. Goedemorgen, het is vandaag zaterdag en het is 10:00. Ik ben een beetje uitgeslapen. Tenminste, ik was wel vroeg wakker, maar ik heb gewoon in mijn bed gechilled. Gisteren heb ik niet gefilmd. Ik heb gewoon de hele dag gewerkt en Dance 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 gekeken gisteren. Het is wel een leuk programma geworden. Ik was in het begin niet heel fan, maar het is wel de manier hoe het is gefilmd en hoe het podium en zo is, ja, vind ik wel vet uitzien. Ik ga even ontbijten en mijn favoriet op dit moment is dit. Dat gepofte speld met melk en honing. En ik ga 2 eitjes even koken. Daar heb ik zin in. Dus ik ben even water aan het opzetten. Vandaag ga ik editen. Ik ga het huis ook een beetje opruimen. Want mijn ouders die komen maandag weer terug. Dus ik moet even een beetje de badkamer schoonmaken. En de keuken heb ik al gedaan. De wc heb ik ook gedaan. Ik moet even, ja, stofzuigen geeft nu zoveel zin hier. Want het loopt er zo weer allemaal in. Maar dat doe ik denk zondag eventjes, want anders dan is het alweer vies. En ik ga nog wat wasjes draaien en zo. En dan is mijn huishoudtaak van dit jaar weer klaar, vind ik. Nee, ik help af en toe in het huishouden, maar ik ben heel vaak aan het werk. En als mijn moeder die doet het eigenlijk altijd en die doet het altijd overdag. Ik moet ook vandaag of morgen nog even checken wat ik voor mijn lesjes ga doen. Dus het is weer een druk weekend. Ik heb voor de lol mijn statistieken er weer eens bijgepakt van mijn YouTube kanaal. En het is echt wel heel interesting. Ik kijk er niet meer zo heel vaak op omdat ik er niet echt meer tijd voor heb. YouTube heeft sinds een tijdje een andere creator studio, zeg maar. Dus ja, ik weet niet. Het ziet er allemaal anders uit. En het is wel overzichtelijk hoor, maar het werkt gewoon anders dan dat ik gewend ben. En dan kost het me gewoon meer moeite of zo. Maar het is wel interessant om te zien, want ik zie bijvoorbeeld nu ook dingen zoals dat 1000 mensen ongeveer dat belletje aan hebben staan. Het algoritme van YouTube is best wel veranderd de laatste tijd. Mocht je nou mijn video's soms wel eens missen en denken, hé, waar is ze opeens een week? Check even of je dat belletje aan hebt staan. Want als je hem niet aan hebt staan, dan krijg je geen notificatie. En dan kan het dus zijn dat je hem mist. Dat zou jammer zijn als je me wel leuk vindt om te volgen. Dus check dat even. En verder vind ik het ook heel apart om te zien dat de meeste views van mij van niet gesubscribede mensen komt. En het is niet helemaal onbekend voor mij. Maar het is wel grappig om te merken. Dus mocht je nou dit kijken en denken, ja, ik typ elke keer gewoon Kim van Haren in YouTube en dan krijg ik de eerste vlog helemaal prima. Je kan je ook abonneren en dan krijg je dus een melding of je video of de video komt in je abonnementenbox. En dat is helemaal gratis. Dus super chill. Maar het is dus wel grappig om er een beetje doorheen te kijken. En toen keek ik ook even, zeg maar, wat ik met dit hele kanaal vanaf dag 1 heb verdiend. Heb behaald qua views. En soms is dat toch wel even grappig om te zien, om bij stil te staan. Want mijn views zijn niet meer wat het geweest is ooit. Maar toch weet ik dat ik toch nog steeds best wel lekker bezig ben. En het gaat me ook niet om de views. En ik hoef ook niet super groot te worden en zo. Maar het is gewoon heel grappig om dan te zien wat je in al die tijd, al die jaren. Dit kanaal is nog niet zo super oud. Maar toch, ja, 2012. Dat is best wel een lange tijd. Ik vind het ja, toch wel even goed om bij stil te staan. Dat ik veel mensen bereikt, veel dingen heb gedaan. Het is gewoon leuk om te zien. Dat. Ik ga nu voor de rest van de middag, het is nu 2:30. Ga ik even lekker chillen. Serie kijken, denk ik. Ik heb wat facturen gemaakt. Screen moet ik eigenlijk nog afmaken. Alleen ik heb er nog geen input voor. Ik moet daar nog even wat input voor vragen bij Valerie. Maar die is nu lekker een weekendje weg, dus geen haast heeft dat ook. En verder ben ik een beetje aan het nadenken wat ik, ja, voor extra video's kan gaan maken. En hoe ik mijn strategie hier een beetje kan aanpassen. Ik kreeg ook via Instagram vandaag de vraag of ik
ook nog video's gaan maken zonder veel dansen. Ja, verwacht niet dat dat er de komende tijd in gaat zitten. Want ik wil me juist nu heel erg wat meer daarop gaan richten. Ik kan me voorstellen dat de overgang misschien wat hard is. Ik heb er wel over nagedacht, maar ik heb het gewoon op deze manier gedaan. Dat het zo goed voelde. En ik ga wel ook weer terug naar, of terug. Ik ga naar 2 video's per week. Dus er zullen echt al, ja, periodes tussen zitten ook dat ik wat meer film van andere dingen. Dus ja, laat vooral je ideeën achter, want ik wil natuurlijk ook maken wat jullie willen zien. Dus wil je andere dingen zien dan dansen? Of toch een beetje related, maar I don't know. Laat het vooral achter in de comments. En ik ben ook nog bezig met een plan voor december. Ik wil in december wel iets doen met kerst of feestdagen, maar ik weet nog niet precies wat. Dus mochten jullie leuke ideeën hebben voor concepten of dingen, drop them. Of stuur me even een privéberichtje op Instagram. Dat vind ik altijd leuk. Goedemiddag is het ondertussen. Het is zondag en ik heb een training gehad. Ik ben alleen mijn camera vergeten. Echt super stom. Ik had hem in de oplader gedaan omdat hij leeg was. Toen dacht ik, oh, dan moet ik niet vergeten mee te nemen. Maar ik vergat hem toch. We hebben best wel goed gecleaned vandaag. Goed getraind. Ik ben echt best wel moe. Ik had ook tijdens de training echt heel keer het gevoel dat ik moest spugen. Dat was echt niet fijn. Vanmorgen kreeg ik te horen dat mijn ouders vanavond al terugkomen. Ik dacht morgen. Maar oké. Dus ik ben even bezig met wat wasjes draaien en het huis opruimen. En ik heb boodschappen gedaan. Die staan nog in mijn auto. Ben ik ook vergeten. En dan is het huis weer ready voor mijn ouders. Niet dat ik een hele enorme bende van heb gemaakt. Maar het is toch fijn om een beetje opgeruimd huis terug te komen. En ik ga vandaag, ja, deze vlog editen eigenlijk. En even kijken hoe ver ik kom met wat dingetjes. Maar heb ik morgen ook vrij. Morgen ga ik lunchen met een vriendinnetje. Ja, dat zien jullie natuurlijk niet. Dat zien jullie pas volgende week. Ik denk dat ik bij deze de vlog afsluit. Ik wil je heel erg bedanken voor het kijken van deze vlog. Ik hoop dat ik weer wat dingetjes, ja, heb laten zien waarvan je denkt, hey, dit was leuk. Laat het dan vooral even achter in de comments. En als je nog ideeën hebt, laat ze ook achter. Daar kan ik alleen maar van leren. Super thanks voor het kijken. En ik zie je heel graag volgende week weer met een nieuwe video. Ciao! You know, you know, you know.